Hallo, Veerzund Rebecca, en Monique en voor zijn boeren uit Zuid-Limburg. we zijn hier nu op Hoeve Wissegracht, een prachtige locatie. En Jos gaat je vertellen hoe we hier nu staan. Jos. Ja, hoi, ik ben Jos. Ja, op 7 september dan willen we Tour de Boer gaan organiseren. En Tour de Boer dat telt in dat 4 van onze collega's u gewoon vertellen wie ze het allemaal doen. En die 4 bedrijven. Dat werd de 4, hè Monique? Ja, die 4 bedrijven, dat zijn de eerste is Lemmens. Uit Groot Haasdal. En ze hebben een melkveebedrijf, een beetje akkerbouw erbij en een heel klein beetje fruitteelt. En dan hebben we familie De Zeer uit Hulsberg. En ze hebben een biologisch melkgeitenbedrijf met een zorgboerderij Ravensbos erbij. Dan hebben we familie Jansen. En de familie Jansen, die hebben een fruitteelbedrijf hoe ze appels, peren, kersen en ook een klein perceel aardbeien telen. En dan hebben we nog familie Pakbier. En dat is hier op deze locatie. Hier hebben ze een akkerbouwbedrijf met suikerbitten, tarwe, gerst. Dat is een brouwen gerst voor de Gulpener Bierbrouwerij. En aardappelen voor Farmfrieds. Nou, dat zijn echte familiebedrijven en typische bedrijven zoals we ze hier in Zuid-Limburg kennen en wie we ze ook eigenlijk graag willen behouden. Op zaterdag 7 september zijn deze 4 boerenbedrijven te bezoeken op de fiets, te voet of met de auto. Tussen 11 en 5. En verheten ik allemaal alvast van harte welkom en hoop ik dan ook te mogen begroeten op een van de 4 bedrijven. Dus Tour de Boer op zaterdag 7 september. Geer komt er ook!